Bij jou niet, Monique Miedema. We krijgen een hele mooie stand. Wat een zwart-wit-rode stand. Met een heel groot Fries peert erop. En dat Friese peert, dat heb ik helemaal glanzend gemaakt. En daar gaan de modellen op zitten. Dus die gaan een beetje levende etalage spelen. En dan krijgen ze deze jurkjes aan. Nou ja, goed, en die zitten dan op het peert. Dus die spelen levende etalage. Die spelen hoe mooi wij in Friesland binnen. Ik heb natuurlijk bepaalde bekende vrouwen, maar in Friesland gekleed. Hè. En een daarvan was Anita Andriessen. Anita was mijn nicht, een zeer dierbare vriendin. En Janne-Wietske de Vries. Nou ja, Manon Thomas in Sneek. Hè. Dat is dan wel geen Friese vrouw, maar ze woont wel in Friesland. Ik maak niet wat commercieel is. Ik maak wat ik zelf mooi vind. En maar dit ga ik zelf aan doen. En dit is dan, nou ja, goed. Dit is natuurlijk weer in mijn favoriete combinatie. Heb ik een uitmonsterd. Maar je kan er natuurlijk veel meer mee doen. Ik heb het Friese peert in mijn stand staan, want het Friese peert is, ja, dat gebruik ik heel veel in foto's en zo. En mijn logo, het pompenblaadje, dat is, ja, dat knalt er echt uit natuurlijk. Hè. Je ziet het van ver. Je ziet het, En de namen? Vroeger noemden ze me wel Oni. En bij Oni is het Trog Oni, hè. Zo is het ontstaan. Oké, zo. Nou Lola, je blijft helemaal stil zitten. Je kijkt vooruit, je doet net alsof je een poppetje bent. Maar absoluut niet bewegen. Wat dost in een kunstprogramma? Nou ja, het is toch een kunst om iets te maken wat een bepaald publiek mooi vindt. Dus het begint in principe allemaal met een tekening. Hè? Van wat ga ik maken uiteindelijk? Hè? Het begint met een kleine tekening. Maar goed, dus natuurlijk is het kunst. Het is een kunst om iets te doen wat iemand anders niet kent op die manier. Er is ook een catwalk. Daar doe ik niet aan met. Want dat is wel heel erg... Nou ja, dan moet je echt wel heel groot wezen. Nou, het is hier een wereld op zich. Hè. Alles hier heeft met mode te maken. En nou ja, daar stap ik toch maar mooi in rond. Dat is wel heel leuk vanzelf. Hè. Ja. Dames, hier zijn we ook van de pers. Mogen we ook even doorlopen? Ja, dankjewel. Ja. Zo, nou ja, dit is... Hier betalen mensen zoveel geld voor. Daarin is nu voor, hè? Ja, dat is nou... God, sinds 20 jaar geleden liep ik ook wel modeshows. En dan mochten we nog vrouwelijk wezen. En ja, dit is het. Hey, ik geef ook wel modeshows hoor. En dan hou ik toch een beetje van wat een vrouwelijker loopje. Ja, het is wel een harde wereld, maar ik trek me er niks van aan. Ik leef op een eiland en ik doe gewoon mijn ding. Op een gegeven moment ging ik naar Roemenië toe op vakantie. En nou, er stond een kledingfabriekje te koop. 12.500, ik weet het nog heel goed. Ik zei, nou dat doen we. En dat heb ik nou gedaan. Zo ben ik de kleding erop. Dit is net Roemenië, hè? Nee, dit is natuurlijk een totale tegenoverstelling. Mag ik de knop opzetten?
Nee, ik geloof dat ik in alle twee wel leven kan. Alleen ik geloof dat ik ook zo mezelf blijven ben, omdat ik inderdaad ook die andere kant, omdat ik die andere kant heel goed ken. Hè? Ik voel me wel een echte Fries natuurlijk. Hè? Ik ben wel heel trots dat ik een echte Fries ben. Ja? Ja. Ik vind de verscheidenheid van mensen, als iedereen maar zichzelf altijd leeft, dan is het juist heel erg leuk hè, dat ik een Fries ben. En ik van al dat pop, daar trek ik me niks van aan. Doe maar gewoon, ja. Ja, ik vind die mannen hier ook allemaal zo erg. Waarom dan? Nou, ja, heel veel, hier lopen heel veel van die wannabes en we doen net alsof en vreselijk. Daar heb ik helemaal niks met. Oh. Als hij al gaat zoenen van dan denk ik, oh, goed. En met jou? Helemaal super. Nou, wat leuk dat je me komt bezoeken op de beurs. Tuurlijk. Goh Giel, nou ja, we hebben zo'n leuke collectie. Ja, laten we even lekker iets Nou zien. ja, je moet er even doorheen. Ze doet goed, ze onderscheidt zich echt van, nou dat zie je ook zo, vandaag weer aan haar stand. Ze onderscheidt zich echt van de rest. En ja, dat is natuurlijk super. Maar ben je tevreden? Ja, ik heb echt een hele goede beurs, ja. Goeie stem zeg. Ja. Beter dan de grijze muizenherrie. Ja, Succes, we zien elkaar snel. doe maar. Nou, goed. Hey. Bij de beurs. Doeg. Hey. Doei. Groetjes.